Ja, Roffa Reefs staat voor Rotterdam Reefs. Roffa is slang of straattaal, om het zo te zeggen, voor Rotterdam. Dus vandaar de naam. Ik ben Sander van Lopik. Ik ben de oprichter van Roffa Reefs. Heel blij dat ik daar onder de vleugels van de Diergaarde al mee kon beginnen. En dat was een start-up. En wat we nu eigenlijk willen doen is de scale-up hier op Bonaire voor elkaar krijgen. En daarvan weten we, dit kan je niet alleen. Daar heeft Erik net ook al heel veel over verteld. En wat we eigenlijk nu hier aan het doen zijn, is eerst de piketpijltjes slaan om te kijken welke vis waarvoor plant en vooral hoe die dat doet. Zoals Erik al zei, is mijn collega Tamara heel erg de science tak aan het doen. En wat we hier in Bonaire eigenlijk nu vooral doen, is kijken waar plant die vis nu voort. En dat doen we niet door naar de daad te kijken, maar naar het eindproduct. En dat zijn de eitjes. En daar weten we heel erg weinig van. En wat we nu eigenlijk al weten, daar komt later nog meer nieuws over. En dat wordt echt heel gaaf, is dat we eigenlijk vissen voor het eerst als ei op de foto zetten. Dus bijvoorbeeld bij een vogel weten we dat al. Bij die vissen weten we dat nog helemaal niet. En dat is niet alleen nieuw voor Bonaire, maar dat is nieuw voor de hele Cariben. Voor de hele wereld. We hebben dus eigenlijk een manier gevonden om te kijken welke vis waarvoor plant. En het hogere doel wat we hierachter hebben, zie je daar, dat is ons kweeksysteem. En wat we eigenlijk daarmee willen doen, is die vissen een soort kraamkamer geven. Dus normaal plant die vis voort. De enige ouderlijke daad die ze doen is de daad. Zoals ik net al zei. En wat we dus eigenlijk proberen te doen is kijken, kunnen we die vissen die belangrijk zijn voor het RIF een beschermde omgeving geven, zodat we uiteindelijk die vissen kunnen plussen. En dat zouden bijvoorbeeld doktersvissen of papegaaivissen kunnen zijn. Dat zijn grazers. En die zijn heel belangrijk, want als je een koraaltje ziet, dat is een dier met een plantje erin. En dat groeit altijd langzamer dan een plant. En eigenlijk zijn die papegaaivissen en die doktersvissen een soort tuinmannen van de zee. Die zorgen ervoor dat die koraaltuin in check blijft. En dan hebben we ook bijvoorbeeld nog de groupers die hier missen. Die zijn niet alleen belangrijk voor het RIF, ook voor de lokale vissermannen. Vandaar dat we met Piscabon heel erg samenwerken. En we heel erg aan het kijken zijn, hoe zorgen we ervoor dat we dit samen doen. Zij zijn net als wij ook rentmeesters van de zee. En daarnaast hebben we natuurlijk al die natuurorganisaties die hier op het eiland werken, waar we intensief mee samen proberen te werken. Dus dat is weer het Wereld Natuurfonds, TINAPA, de DCNA. En natuurlijk ook Dive Friends, die ons heel erg steunt in de operatie. En daar zijn we heel trots en blij op. En ik hoop dat we hier nog heel veel mooie nieuwe resultaten gaan halen. Maar zoals ik net al zei, we zien echt dingen voor het eerst. En dat maakt het heel erg mooi.